Yo mensen, en welkom bij deze nieuwe aflevering van Nieuwe Vlogs. Ik heb een gigantische en continue fout gemaakt. En ik verwacht niet dat jullie me vergeven. Ik ben hier alleen om me te verontschuldigen. Wat ik die dag in de B-studio kreeg was niet gepland. Mijn reactie was echt zonder filter. Ik weet niet hoe ik moest reageren of hoe ik me moest voelen. Ik had dat nooit zo in de video mogen zetten. Ik had moeten knippen en moeten editen. Opnieuw moeten opnemen. Er zijn veel dingen die ik anders had moeten doen, maar dat niet deed. En daarvoor, vanuit het diepst van mijn hart, zeg ik sorry. Ik wil mijn excuses aanbieden aan het hele internet. Ik wil een excuus aanbieden aan iedereen die de video bekeken heeft. Ik wil een excuus aanbieden aan iedereen die ik valse hoop heb gegeven. Aan de slachtoffers en hun familie. En aan mijn fans die mijn actie goed praten. Stop ermee. Stop ermee. Ik verdien het niet om verdedigd te worden. Mijn doel met mijn content is altijd om te vermaken. Om grenzen te verleggen en om inclusief te zijn. In deze wereld waarin ik leef, deel ik bijna alles wat ik doe. Mijn intentie is nooit om harteloos, gemeen of slecht te zijn. Zoals ik al zei, heb ik een gigantische fout gemaakt. Ik verwacht niet om vergeven te worden. Ik ben hier om excuses aan te bieden. Ik ben teleurgesteld in mezelf. Ik zei dat je in de Hiddenvlogswinkel petten kon bestellen. Maar het is onmogelijk. Teesprings aanbod was beperkt. En daar kwam ik pas achteraf achter. Ik wilde niet tegen jullie liggen. Maar het was al te laat. Er zit heel veel in de hele vlogswinkel wat wel beschikbaar is. T-shirts, truien, tassen, mokken. Allemaal voor een lage prijs beschikbaar. Voor alle hele vlogs fans. En al die dingen zijn nu beschikbaar via de link in de beschrijving. Maar niet de petten. Niet de petten. Dus het spijt me. Dat ik deze leugen een week lang heb volgehouden. En ik beloof dat ik mijn leven ga beteren. Ik ga mijn leven beteren. Dank jullie wel. En please subscribe. Bedankt voor het kijken. Ik zie jullie volgende week weer. Later.